Goedemorgen, Jos. Goedemorgen deze morgen, Edgar. Ik stond er net op de tramhalte. Ja. Staat er een vrouw naast me. Oh. Een hele lelijke vrouw, echt zo'n lillekert. Oh. Ja. Heeft een papegaai op haar schouder. Oh. Ik zeg tegen die vrouw, wat is dat nou? Zegt zij, als jij raadt wat het is, mag je met mij naar bed. Nou, Dus ik denk even na. Ja. En ik zeg, een olifant. Zegt zij, nou, dat reken ik ook goed. Nee. Wat heb jij erop? Nou, eens even kijken. Pindakaas. Oh, Jan Hagel op brood. Nou. We zien ook wat tegenwoordig. Nou, een schijfje koeienmelk. Ach ja. Oh, rot. Hey. Den zit weer in de maand. Nectarines. Weet jij wat een nectarine is? Nee. Dat is een appel die zich heeft laten ombouwen en er daarna weer spijt van krijgt. Daarom zijn ze ook altijd met z'n tweeën, een beetje laf. Oké, jongens, wegwezen. Toedeledokie. Toedeledokie. Oh. Hey. Nu zou je juffrouw Jannie hebben. Goedemorgen, heren. Goedemorgen, juffrouw Jannie. Goedemorgen, juffrouw Jannie. U hebt het flink te pakken. Oh. Dat klinkt meer naar cappuccino. Oh, Jezus. Oh, ja. Oh, ik ben toch zo verkouden. Ik had van het weekend een afspraak op Rob aan mijn oog. Waar zit hij? Rob aan mijn oog. Oh, Rob aan mijn oog, ja. En met een vriend van de folkloristisch dansgroep heb ik daar staan wachten eerst op het strand, maar toen naar de bushalte en de ene bus naar de andere. Ik denk, ja, nou ja, god. En toen zag ik, toen stond ik waarschijnlijk achter de Abri of zo. Maar toen zag ik dus de bus aankomen en wegrijden. En toen zat hij erin. Maar ik nog zwaaien, maar hij heeft mij denk ik niet gezien. Anders was hij natuurlijk uitgestapt. Spullen bij me. Nou, zeg. Nou, dat klinkt lekker rustig voor Jannie. Nou, dan ben ik er niemand toe, zeg. Oh. Een stuk of vijf zijn. Zo. Ze is vergeten de duikplank mee te nemen. Zo. Zo, daar. Zo, jezus. Nou, kwart over, wat is het? Zo te horen worden de zeeleeuwen gevoerd. De zeeleeuwen, ja. Ik zei, zeg, ik had laatst ook, dus eigenlijk alweer wat jaren geleden, zo'n boemeltreintje, weet je wel, tussen Schalks en Terpenwoud daar in, weet je wel. Dat zo'n heel klein ouderwets boemeltreintje, er zat ook zo'n type op die trein dan, hè? Ja? Dat was, maar dat was dan de machinist zelf, zeg maar. Die had zo'n kinderbak, zo'n hele grote machinist, weet je, maar zo'n kinderbak. Ja, ja. Die keek zo, want die zat soms voor, weet je wel. Er zaten twee locomotieven aan die trein. Hij kon zowel zo. Dus als de machinist zeg maar hier zat, zo'n grote grove man, dan kon je er bijna zeker van zijn dat de trein die kant op ging gaan. En als hij dan daar zat,
dan ging hij vice versa of terug. Whatever. Ja. En, maar die man die heeft een keer. Die heeft mij toen een keer gevraagd om een kaartje. Maar ik had helemaal geen kaartje natuurlijk. Ik was gewoon op die trein gesprongen. Heel lang, jongen. Gewoon, ik sprong er zo op. Want ze gaan niet zo hard, hè, die treinen. Dus chauffeur, oh. En ik geloof dat het tweede bakje in weer in door te lopen. Juffrouw Jannie. Oh, jezus. Ik moet opschieten, want anders haal ik het niet. Grote plannen. Die veetje vanmiddag. Oh, jij wel. Jij wel. Fluit, hè. Naar de meisjes, Edgar. Mooi heer van hier leven, dames van hier leven. Hey. Zo, hoe is het? Morgen, storm. Zitten dat is goed. Ik wou net zeggen, zitten de scheerlijnen nog strak voor Jannie? Wat zijn we aan het doen, juffrouw Jannie? Je bent een hele gezondje aan het sproeien. Je bent aan het stomen. Ja, dus net zoals een barbecue, dan krijg je al die vieze luchten weer terug. En het heeft helemaal niets te maken met zijn circulatiesysteem. Dan kun je vergeten. Sterker nog, Jan, ja. Wat Jan zegt, bij de Hunnen en de Grieken. Hè, en dan praat ik over een tig aantal jaartjes geleden. Die gasten die hadden het over serigades. Er waren dus blokkades in de neusholte. En die werden gewoon met een vuistbelletje eruit geknast. Dan kreeg je dus circulatie. Die kan niet meer terug, die kreeg gewoon zo'n eentje hol eruit. Ja, zo. Weet je wat het is? Ja, Jan, dat wil ik net zeggen. Weet je dat Sylvester Stallone, een van de grootste acteurs die nu nog leeft... Die man heeft zo'n ingevallen kopie met van die wangetjes, ja? Sylvester Stallone. Een man die uit stilstand 30 films kan spelen. Als hij op stoom is. Als hij op stoom is, ja. Nou, op stoom krijgen we juffrouw Jannie op deze manier. Sylvester Stallone in zijn eerste film, First Blood. Dat die man niet te verstaan was, omdat hij zulke grote... Ja, dat was hier een heel ontstoken zaak. Die man die is helemaal nagesynchroniseerd. Gesynchroniseerd. Dat is SGH, puntje sluiten, 8,3 sluiten. Weet je wat ze mee hebben gedaan? Die hebben ze gewoon gedraind. Ik zal eens even voor u een draintje halen en dan slurp ik hem gewoon uit. Net zoals een beetje olie uit een auto. Kijk, weet je... Misschien kunnen we maar beter gewoon nasynchroniseren, juffrouw Jan. Als je deze er gewoon zo in doet... Dan krijg je hem gewoon... Hier gaat hij erin. Hier is naar achter. Andrie. Daar zul je de koffie hebben. Ja, jongen, weet ik. Het helpt wel. Hey. Ik ben er helemaal klaar voor. Hey, Edgar. Ah, het is niet voor mezelf, hoor. Ik doe het voor die kleine pupilletjes, weet je wel. Je moet een beetje gewoon goede leiding hebben. Dan is het mooi als er professioneel iemand die leiding geeft. Weet je wel, die kleine kindertjes. Ja. Dus... Ken je dat, korfbal? Okay. Wat zeg je nou, Edgar? Korfbal. Ja, een korfbal. Met twee konings. Korfbal ken ik niet. Corrie konings. Ja, jezus, ja. Je ziet er wel uit als een korfbal. Dus je gaat op pad, Ed. Ja, fluiten. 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 Heb je wat ranja snoepjes meegenomen voor de pupillen? Ranja snoepjes? Nee, man. Ze moeten gewoon presteren. Ja. En als ze gepresteerd hebben, dan scoren ze een punt. Is beloning genoeg? Ja. Zo werkt het in de sport. Ja. Weet je iets van sport? Nee, wij hebben toen bij de genie...
Dat was een afdeling van de commando's in Woeswezel. Dus daar net over de grens hebben wij veel gebasketbald, hè? Jezus, ja. Bij de Nederlandse sporten deden wij dus ja. Amerikaanse leestige schoenen. Ja, maar dit is natuurlijk wel even iets anders, hè? Dit is geen basketbal. Nee, dit is sportbal. Bij basketbal mag je dus van basket tot basket spelen. Ja, ja. Maar bij korfbal zit je eerst met de middenlijn. Je zit met die middenlijn, dat is het, ja. Dus dat is... Als je teruggaat naar je eigen korf, je een terugtrekkende beweging, na een spelhervatting, ja. Dan mag je natuurlijk de bal wel doorspelen, snap je? Over de middenlijn heen. Maar als je de middenlijn passeert, zonder dat een tegenstander de bal in het spel gebracht heeft, en je passeert wel de middenlijn, ja. Dan kom je niet meer terug. Snap je? Dan moet je door naar de korf. En als je dan de korf haalt, dan ligt het eraan of je... wat je afstand is tot de korf, welke worp je wel of niet... Ja. Wacht even. Je hebt... Nou, ik kan het misschien beter... Wacht, ik heb een balletje bij me, Storm. Ja. Oh, ik dacht dat je de melkkorf eruit ging halen. Het is gewoon een trainingsballetje, daar stelt niks voor. Pak eens vast. Dat is een trainingsballetje. Pak eens vast. Jij staat hier. Ja, dan ben je basketbal. Jij bent bijvoorbeeld... Oranje, kloten. Ja, heel andere ballen hebben ze. Juffrouw Janning, kan u even... Ik kan u even assisteren, wacht even. Wacht even, dan is hier de middellijn. Juffrouw Janning, kom nu maar. Ja, goed zo. Zo. Houdt u even deze prullenbak zo vast. Dan ben u even de korf, zeg maar. Jij wil naar de korf. Yeah. Hier is de middenlijn. De bal is net terug in het spel gebracht. Ja, dus je mag gaan schieten. Maar je gaat niet schieten, want je wilt er doorheen. Ja, ja. Oké, okay. Ben je daar klaar voor? Ja, wacht even. Ja? Wat is dit? Ja, de basic. Hier is de middenlijn. Basic. Moet je even niks van aan. Ja, ja. Daar is de korf, oké? Okay? Ja. Goed. Oké, okay. Ben je klaar? Mm-hmm. Oké. Okay. Ja, kom er maar langs. Ja, nee, maar dat mag dus niet. Wat je nu doet. Nee, nee. Nee, dan ga je. Je maakt een dubbele beweging hier. Ja, ja. Merk je het zelf? Draai je dan links. Kom er maar langs. Oké. Kom er maar langs. Ja, kom er langs. Ja, nee, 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 nee. En dan nam je één stap hier met de bal in de hand. Dat kan niet. Dan moet je afspelen. Ja, moet je maar afspelen. Misschien naar Jos. Die zit op een goede positie van de korf af. Nee, ik zit op de eerste rij, hoor. Ik zou ook alleen zien. Nou. Nog één keer dan. Ja, maar... is op zich goed. Is redelijk goed gescoord. Maar je nam te veel ruimte, zag je het? Ja. Dus die moet ik toch helaas dan afkeuren. Weet je wel. Ik zal je eens wat anders laten zien, Storm. Wat je net deed, vanuit de heup scoren. Dat mag wel, maar dan moet je een afstand hebben die, even kijken, die groter is dan 6 meter. Wacht. Hier, Storm, als jij hier die bal houdt... Wacht even. Jij staat daar met de bal, goed? Ja. Mag ik de korf neerzetten? Ik loop helemaal hier. Ik heb nu ongeveer 6 meter. Ja. Ik sta hier aan de bovenkant van de trap, dus ik kan niet verder. Nee, nee. Maar ik heb ongeveer 6 meter. Als jij nu uit heup de bal naar mij toe gooit... Onderhals of bovenhals? Onderhals natuurlijk. Ja, want ik zit natuurlijk wel met die deurlijst. Oh ja, ja, natuurlijk. Nou, op onderhals. Onderhals. En gooi die bal maar hier naartoe. Rustig in mijn handjes. Ja, ik heb toch een beetje een probleem, Ed. Wacht even. Oh. Wacht even. Ja. Ik doe het even helemaal anders, Ed. Ja, dat mag dus niet, hè.